zoveel jaar geleden als geen mens kan tellen, heeft God de aarde en de hemelen gemaakt. Alles was leeg, woest en donker en Gods geest zweefde over de water. Op de eerste dag riep God licht en er was licht. God scheidde licht en duisternis. Het licht noemde hij dag, het donker noemde hij nacht. Wat op de tweede, derde, vierde en vijfde dag gebeurde, spoelen we nu even versneld door. Dag 6. Het allermooiste schepsel had God tot het laatst bewaard. Daar wilde hij alles wat hij geschapen had aan geven. God schiep de mens. Eerst schiep God de man. Meteen daarna schiep God de vrouw. And these are